belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Curaçao Medical Center heeft gistermiddag alarm geslagen. Op dat moment waren alle 16 bedden op de intensive care afdeling voor de COVID-patiënten bezet. Dat zorgde voor een enorme werkdruk omdat veel van de patiënten hele ernstige klachten hebben. Gisteravond kwam er nog een nieuwe patiënt bij en daarmee is het aantal COVID-patiënten op de intensive care afdeling gestegen naar 17. Er liggen in totaal 54 patiënten met COVID in het ziekenhuis. Giselle McWilliam en Steven Martina, de twee parlementariërs voor de fractie van de Man in het parlement, hebben gisteren een bezoek gebracht aan het CEOS. Daar staan veel bedden klaar voor de opvang als de druk op het CMC te hoog wordt. Dat is nu het geval, zo zeggen de twee politici. Ze doen een oproep om gebruik te maken van de bedden in het CEOS om op die manier de zorg voor de gehele gemeenschap te kunnen blijven waarborgen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een Amerikaanse toerist is gisteren bij Playa Piscador om het leven gekomen. De man was aan het snorkelen en raakte in de problemen. Omstanders hebben nog geprobeerd de man te reanimeren, maar dat mocht niet baten. Het gaat om een 53-jarige Amerikaan met de naam David Lupinek. De rechtbank behandelde gisteren een hoger beroep in een zaak tegen een 72-jarige bewaker van Playa Porto Mari. De man schoot in mei 2018 verschillende keren op twee mannen die het terrein wilden binnendringen. De mannen raakten daarbij blijvend en ernstig gewond. Eén heeft een dwarslesie opgelopen en de andere ernstige verwondingen aan zijn longen. In eerste instantie werd de bewaker veroordeeld tot 36 maanden gevangenisstraf, waarvan de helft voorwaardelijk. De man is in hoger beroep gegaan omdat hij zegt uit zelfverdediging te hebben gehandeld. Oud-minister en leider van de politieke partij PIN, Suzy Camelia Reumer, heeft de regering opgeroepen te werken aan een nationaal plan om te gaan met COVID-19. We moeten volgens haar aan een plan werken om op lange termijn te kunnen blijven functioneren met COVID. COVID gaat niet weg en we moeten erop voorbereid zijn dat de ziekte een lange periode in ons leven en in onze maatschappij een rol blijft spelen, aldus Camelia Reumer. Minister-president Gilmar Pek-Pisas heeft gisteren een post op zijn Facebookpagina geplaatst waarop veel reacties zijn gekomen. Het gaat om een plaatje van een ezel met eronder de tekst, vrij vertaald, dat zijn moeder hem heeft geleerd niet te veel aandacht aan een ezel te geven, want dadelijk denkt hij nog dat hij een paard is.
In een andere boodschap stelt de minister-president dat hij met de post niemand heeft willen beledigen. Maar veel mensen vinden het ongepast dat de minister-president dit heeft geplaatst. En oppositielid Michelangelo Martinez zegt dat het een boodschap is aan de oppositie dat de minister-president geen aandacht aan ze zal besteden. Een opmerkelijke zaak gisteren in de rechtbank. Een vrouwelijke buschauffeur maakte bezwaar tegen het feit dat ze een boete had gekregen tijdens een verkeerscontrole omdat ze slippers droeg. Tijdens de controle bleek alles aan haar bus in orde. Alleen het feit dat ze slippers droeg was voor de politie een reden om een boete te geven. Ze was het daar niet mee eens en de rechter gaf haar gelijk. De boete is ingetrokken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.